Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Liberty America, die kort geleden UTS heeft overgenomen, doet goede zaken. Uit de cijfers die het bedrijf deze week bekend maakte blijkt dat het bedrijf met 3% groter is geworden, wat overeenkomt met een bedrag van $983 miljoen op de 20 markten waar ze werkzaam zijn. Een aantal zaken heeft hieraan meegeholpen en één daarvan is de aankoop van UTS voor verschillende Nederlands-Caribische markten. Ook de orkanen Irma en Maria in 2017 hebben op die markten voor een groei gezorgd, doordat veel bedrijven daar nu aan de wederopbouw bezig zijn. PNP-leider Roetmilda Larmonie Cecilia noemt het groeiakkoord een pappen- en nathoudenmiddel. Volgens haar zal dit niets opleveren en Curaçao zeker niet uit het gat halen waar het zich in bevindt. De 7 economische maatregelen die genomen gaan worden zijn niet voldoende, aldus de leider van de PNP. Voor haar partij is het niet duidelijk of de 2 akkoorden, de groeistrategie en het groeiakkoord, uitgevoerd gaan worden. Larmonie roept Nederland op de kracht van het Koninkrijk te laten zien door een hand uit te steken. In overleg met de openbaar aanklagers heeft rechter Koertie Mul de aanklacht in de zaak Troja ontvankelijk verklaard. De zaak Troja gaat om het swipen van dollars door Venezolanen. Dit wordt gezien als witwassen van geld en is strafbaar. Verder werden er documenten vervalst. De eis varieert van 16 tot 30 maanden celstraf. Voor het bedrijf Crown Import en Export wordt een boete van 100.000 gulden geëist. Keurl heeft aangegeven dat er de afgelopen dagen schepen zijn aangemeerd, maar dat het niet gaat om ruwe olie uit Venezuela. De directeur van Keurl gaf aan dat het gaat om een partij aftoer voor de vliegindustrie en dat er vandaag of morgen propaangas wordt geleverd. Maar tot op heden is er nog geen boot met ruwe olie uit Venezuela aangekomen in de haven. Een bewoonster die een dief haar terrein op zag komen, heeft de dief weg kunnen jagen door hard te gaan gillen. De afgelopen weken zijn er meldingen vanuit verschillende wijken dat verdachten in een gehuurde SUV de buurten onveilig maken. De politie heeft de aanklacht in behandeling. De bewuste inbreker werd op de video vastgelegd en daarbij is zijn gezicht duidelijk herkenbaar. In Lima, Peru worden op dit moment de Pan American Games gehouden. Diverse sporters die vroeger voor Curaçao uitkwamen doen hier nu aan mee onder de Arubaanse vlag. Onder hen bevinden zich Philip Elhagen, die bij het airpistolschieten eerder deze week zich kwalificeerde voor de Olympische Spelen in Tokio in 2020. Bij het zeilen komen Tijn van der Gulik en Philippien van Aanholt in actie en Hillard Seintje kwam gisteren al aan de start bij het wielrennen. In Honduras zijn felle protesten tegen president Hernández. Duizenden betogers die tegen, zoals zij het noemen, de narcodictator Juan Orlando Hernández zijn, botsten met de politie bij rellen in de hoofdstad van Honduras, Tegucigalpa. De protesten komen nadat een dag geleden aanklagers in de Verenigde Staten beweren dat zijn verkiezingscampagne gefinancierd zou zijn met drugsgeld. De druk op Hernández om af te treden is al langer aan de gang nadat in november zijn broer in Florida werd gearresteerd voor het smokkelen van cocaïne naar de Verenigde Staten. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.